Hey, vandaag een mooi onderwerp. Namelijk, je zou kunnen zeggen een gouden sleutel tot het leven. Een gouden sleutel tot het leven is resonantie. Wat bedoel ik daarmee? Resonantie wil zeggen dat je ergens mee, zou je kunnen zeggen, overeenstemt. Het is alsof de trilling van jou en de trilling van dat andere past, elkaar versterkt, waardoor je zeg maar meer tot leven komt. Zo zijn er ook dingen in het leven die hebben een trilling, die verzwakken jou, die doven jou, zou je kunnen zeggen. En het geheim van het leven is om de resonantie in jouw leven te volgen. Want dat brengt jou eigenlijk meer tot leven en helpt jou groeien, ontwikkelen. Nou, iedereen begrijpt dit aan de hand van voeding. Als jij iets gaat eten, tot je neemt, waar je van walgt, dat gaat niet werken. Ook al zeggen ze dat het gezond is voor jou, hè? Dan kun je het niet verteren. Als je het er al in krijgt, dan, als je dan, oh, weet je, dan kun je niet verteren. Sterker nog, als je het niet kunt verteren, kan het jou ook niet opbouwen. En nog erger, als je het niet kunt verteren, gaat het gisten en rotten in jouw darmen. Dus er ontstaan allemaal afbraak en afval en gifstoffen. En er zit maar één dun laagje cellen tussen de darminhoud en jouw bloed. Dus je begint jezelf te vergiftigen als je dingen tot je neemt, eet, die niet bij jou passen, die niet goed voelen, waar je afkeer van hebt, die jou geen goed doen tot en met waar je van walgt, hè? Wat moet je eten? Je moet eten waar het water je van in de mond loopt. Dat is gezond. Dat is goed voor jou. Dat kun je makkelijk verteren. Zeg maar opsplitsen tot de kleinste bouwstoffen die je dan makkelijk kunt opnemen. En dat kan jou helpen ontwikkelen. Dat kan jou werkelijk voeden, hè? Dat begint ook niet te rotten of te gisten. Nee, dat kun je makkelijk verteren. Dat geeft een hele goede en natuurlijke ontlasting. Dit snappen zoveel mensen. Maar het gekke is, dit geldt voor alles in het leven. En daar doen mensen vaak wonderlijke dingen. Het is duidelijk, wanneer jij een hobby kiest, moet je niet iets kiezen wat je helemaal niet leuk vindt. Je moet een hobby kiezen die voor jou aantrekkelijk is, waar je zin in hebt, waar het water je in de mond gaat lopen, alleen al als je eraan denkt dat je daar morgen weer tijd voor hebt. Dat brengt jou tot leven. In die hobby kun je je heel snel ontwikkelen, leer je makkelijk. Die hobby die brengt wijsheid in jouw leven. Daardoor begrijp jij hoe het leven werkt. Maar het geldt ook voor werk. Wanneer jij werk doet waar je tegenzin bij voelt, dat kan jou niet opbouwen, dat kan jou niet werkelijk voeden. Dat helpt jouw leven zich niet op de natuurlijke manier om te ontwikkelen. En dan vaak het moeilijkste onderwerp, mensen. Mensen in je omgeving, mensen die je tegenkomt. En ook familieleden, zelfs gezinsleden, partners. Zo belangrijk dat je daar een klik mee hebt.
Wanneer jij een partner hebt waar je chemie mee hebt, waar je zin in hebt, waar je naartoe getrokken wordt, dan vindt de magie plaats. Dat ontwikkelt je enorm in een begrip van hoe het leven werkt, de onvoorwaardelijke liefde. Wat het werkelijk betekent om alles voor iemand over te hebben, op een onschuldige manier. Het blijkt ook wanneer je chemie hebt met een partner, dat de zaadcel en de eicel elkaar bijna van nature aantrekken. Dat de bevruchting makkelijker verloopt. Dat je eigenlijk op zo'n nieuw leven schept, hè? Het is zo belangrijk dat je keuzes maakt in het leven. Dat je alle dingen, maar ook mensen die echt niet bij jou passen, dat je die loslaat. Dat is niet hoe het leven bedoeld is. Dat is moeilijk soms om werkelijk te voelen, omdat wij in onze opvoeding zoveel hebben moeten doen voor ons bestwil, wat we niet fijn vonden, wat we niet aantrekkelijk vonden, zijn we een beetje van dit natuurlijke principe afgesneden. Is ons op allerlei manieren voorgehouden dat dat goed zou zijn en dat je dat moet doen om ergens te komen in het leven. Maar nee, dat is niet hoe het werkt. Zoveel succesvolle mensen, en dan bedoel ik vooral mensen die succesvol zijn op het niveau van geluk, die hun eigen spoor hebben gevolgd, die de resonantie in hun leven ruimte hebben gegeven en zich hebben ontwikkeld en een leven hebben gecreëerd wat helemaal bij hun past. Die leren alles onderweg. Die ontwikkelen zich. Die zijn geweldloos, die hebben wijsheid en bovenal levensvreugde en zin in het leven. Dat is hoe het bedoeld is. Wanneer je minder tijd en energie stopt binnen je mogelijkheden, in de dingen die niet bij jou passen, en je volgt meer de resonantie in je leven, dat wat er op je pad komt, wat al in je leven is, wat jou meer tot leven brengt, geef je meer ruimte, dan ga je je zo snel ontwikkelen. Ik moet daar nog één belangrijk ding aan toevoegen. Dit is niet de weg van de minste weerstand. Dit is niet het je alleen maar makkelijk maken. Nee, want wanneer je resonantie volgt, komt er een ontwikkelingsproces op gang, stap je elke dag weer in het onbekende, in het nieuwe. Dat is super spannend voor de meeste mensen. En wanneer je diep in jezelf voelt waar jouw ziel werkelijk over gaat, waarvoor jij naar de aarde bent gekomen, wat daar werkelijk diep van binnen bij jou past, wat jij op aarde wil vormgeven, wil scheppen, wat jij wil bijdragen. Wanneer jij contact krijgt met jouw levensmissie, krijg je grote uitdagingen. Moet je ook angsten in jezelf aankijken en zul je dingen in het leven tegenkomen. Weerstanden mogelijk, beperkingen, muren, waarvan je diep van binnen voelt dat je door moet gaan. Dat je door moet gaan omdat je voelt in je ziel, dit is de bedoeling. Dit is waarvoor ik gemaakt ben. Zo boeiend. Denk eens na de komende tijd over resonantie. En onderzoek eens in jouw leven. Waar resoneer jij? Waar resoneer jij niet? En luister eens diep van binnen. Want we worden van binnenuit geleid. Welke keuzes zijn er op dit moment belangrijk in mijn leven? Wat mag ik meer loslaten en wat mag ik meer ruimte geven?
Ja.